Castratie, sterilisatie is misschien wel een van de meest voorkomende ingrepen die eigenaren overwegen voor hun kat. In het Zoo Plus magazine van vandaag bekijken we in welke gevallen de ingreep zinvol is en wat er gezegd kan worden over de voordelen, risico's en bijwerkingen. Omdat de termen soms worden verward of in de verkeerde context worden gebruikt, beginnen we er maar meteen mee. Castratie en sterilisatie kunnen zowel bij katers als bij poezen worden uitgevoerd. De details en verschillen zul je zo ontdekken. Over het algemeen kunnen redenen als diergezondheid en gedragspatronen de doorslag geven. De noodzaak om buitenkatten te steriliseren heeft echter meestal te maken met geboortebeperking. Theoretisch kunnen poezen 2 tot 3 nestjes per jaar krijgen, met gemiddeld 4 tot 5 kittens. Vanuit het oogpunt van dierenwelzijn is het doel hier om oncontroleerbare voortplanting te voorkomen. Wat spreekt tegen sterilisatie bij een poes? De operatie zelf is even ingrijpend als een normale castratiesterilisatie en het risico op blijvende krolsheid door de constant aanwezige hormonen en hun secundaire ziektes is te groot. Katers kunnen blijven paren. Tegenwoordig is castratiesterilisatie daarom een gangbare methode. Katten worden geslachtsrijp als ze ongeveer 6 maanden oud zijn. De procedure wordt vaak kort na deze tijd uitgevoerd, maar is niet altijd absoluut noodzakelijk. Als er geen specifiek risico op zwangerschap is en het seksuele gedrag van de kat niet zo uitgesproken is, bijvoorbeeld markeren of krolsheid met huilen, is een iets later tijdstip het betere alternatief. Dit zorgt voor een volledig natuurlijke hormonale omschakeling en laat de poes en kater rustig opgroeien. Er zijn 2 basissoorten operaties: chemische en chirurgische castratiesterilisatie. Bij een chemische procedure wordt een zwangerschap gesimuleerd bij de poes met behulp van progestageen, toegediend via een tablet of injectie. Bij katers kan een hormoonchip de vruchtbaarheid uitschakelen. Goed, dan moeten we nog eenmaal die. De chirurgische variant is de meest gebruikelijke en praktische methode voor huiskatten. De ingreep wordt polyklinisch uitgevoerd bij de dierenarts onder narcose. De patiënt kan een paar uur later weer mee naar huis. In detail zijn er natuurlijk verschillen tussen de geslachten tijdens de operatie. De dierenarts verwijdert bij beide geslachten de hormoonproducerende organen of klieren. Bij katers wordt het scrotum geopend met kleine incisies. De zaadleiders en bloedvaten worden afgebonden en de testikels worden vervolgens verwijderd. Bij een poes is de procedure ingewikkelder, omdat de buikwand moet worden geopend om de eierstokken te kunnen verwijderen. Het is niet ongewoon dat ook de baarmoeder wordt verwijderd. Dit is vooral het geval als de poes al ouder is op het moment van sterilisatie of als er veranderingen aan de baarmoeder te zien zijn. De sterilisatie van een poes is een routineprocedure, maar is complexer en duurder dan de sterilisatie van een kater. Omdat zo'n ingreep aan het lichaam van een kat niet onbelangrijk is, zijn er natuurlijk risico's en gevolgen waar je je zeker bewust van moet zijn. Je dierenarts zal je deze tijdens het voorbereidende consult uitleggen en je er bewust van maken. Na de operatie moet je even opletten. Als de kat 's ochtends wordt gecastreerd, kan hij meestal 's avonds worden opgehaald. Zorg voor een rustige, warme plek waar het dier ongestoord kan rusten. Het liefst zonder spring- of klimmogelijkheden.
Anders is er kans op vallen. Poezen hebben een rustperiode van ongeveer 10 dagen nodig. Tegen die tijd is de buikwond meestal genezen en worden de hechtingen verwijderd. Katers zijn iets sneller weer op de been. Houd je kat tijdens deze fase goed in de gaten, zodat je de dierenarts op tijd kunt informeren als er complicaties zijn. Zowel katten als katers hebben een energiebehoefte die ongeveer 30% lager is na castratie-sterilisatie. Dit komt voornamelijk door hormonale veranderingen en vindt slechts 48 uur na de operatie plaats. Je kunt daarom ofwel de hoeveelheid voer verminderen, wat je waarschijnlijk niet erg populair zal maken, of je kunt het dieet aanpassen aan de nieuwe energiebehoefte met speciaal voer. Je kunt in de Zoo Plus Shop producten vinden die speciaal ontworpen zijn voor gecastreerde dieren van fabrikanten zoals Concept for Life. Castratie en sterilisatie zijn routineoperaties, maar ze moeten niet lichtzinnig worden opgevat en er moet altijd een geldige reden voor zijn. In elk geval moet je van tevoren een dierenartspraktijk bezoeken voor een consult om de redenen uit te leggen en de risico's en voordelen af te wegen. We hopen dat je wat waardevol inzicht hebt gekregen, zodat je het beste kunt doen voor jou en je kat. Tot binnenkort op dit kanaal en in het Zoo Plus magazine.